Ik mat zeggen, het is nou nog wel wat wier te sneeuw. Daar ben ik net echt fan van. Het is een hele mijlpaal. Ja, we hebben van alles beleven. Ik zal je zet hem even down. Ja, ooit zie ik op de trouwerij verteld dat ik niet verwacht meer, dus dat die wel een beetje, ja, een domper. Hé mandje. Brom, brom, brom. Kist je fietsen? Brom, brom. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ja jongens, het kacheltje kan weer gewoon. Mijn favoriete tijd van het jaar is weer gewoon de wintertijd. Ik hou ervan. Ik mat zeggen, het is nou nog wel wat wier te sneeuw. Daar ben ik net echt fan van. Ik hou wel van winterwaar. Zeg maar echt dat het koud is en ijzig. Maar dat het zo vies wier te sneeuw is, nou ja, dat vind ik minder. Maar wel, ja, ik vind wel heerlijk die temperatuur. Lekker fris, lekker onklaaien, mofjes aan, een moedske sjaaltje. Ik hou er gewoon van. Ik vind dat echt ja, heerlijk. Ze binnen van de morgen voor het eerst werd zoutstrooiing hier. Nou, sneeuwskolen hoeft nog net, maar net door de man en Jelke en dus heiden die altijd. En ze binnen van de morgen voor het eerst weer vertrokken. Dus ja, de winterperiode start in. Dit betekent ook dat we een jelly letter binnen naar uw 12-jarig huwelijk. Wat dus inhoudt dat we haast 12 en een heel jaar trouwd binnen, jongens. Wow. Ja, ja, het is net een leeuw eigenlijk. Ik ben druk aan het tarien, want we hadden natuurlijk een feestje gepland. Want ik vind toch, het is een hele mijlpaal. Ja, we hebben van alles beleven. Ik zet hem even down. Nou, ik ben dus een feestje aan het tarien. Ik krijg wat dingen opschreven van, nou, wat hebben we al hier... Wat hebben we al hier meemaken? Nou ja, dat wel qua... Ik ken het wel even vallen, dat is wel leuk. Dat wel qua in 2000 zo'n moeite ha. Ik wil je nog een leuk verhaaltje van schreeuwen, maar je krijgt de kwarte versie. Dat wel qua in Kattenbra moeite ha. Dat we in 2010, maar die ook nog even nijvreemd, maar voor mij hebben we dit huis gekocht. Hebben we een jaar lang aan het verbouwen geweest. Toen hier ik een eigen benopvang en Jelke werkte nog in een grote bakkerij als monteur. Toen hebben we een heel leuk vrijgezellenfeest hoor, in 2012. En in 2012 ben we dus echt getrouwd. Krijgt voor uw trouwen hebben we ons eerste bandje verlend. Ooit zie ik op de trouwerij verteld dat ik niet verwacht meer, dus dat wie wel een beetje, ja, een domper. Om het maar heel zacht te sissen. Gelukkig wie het feest wel echt prachtig en hebben we uiteindelijk nog 2 heel zoene bandjes gekregen. Maar dat wie eigenlijk uiteindelijk het doel. Ik weer in verwachting toen we haar trouwen zoen. En nou, op het bruiloft hier ik het al vertellen ze. Dat is wat oors erom. Maar toen in 2015, toen kwam uw zaken Thomas ter wereld. Nou, gouden mansion toen, daar vertelde dan even wat over zaken, hoe die is, tot nou zeg maar. Jelke is toen zijn eigen zaak begonnen. Metaalbewerking, dus trappenmaatje, stielconstructies, dwarren, korte stielen, blombakken en rannen, nou ja, alles in dat soort dingen. En ik werk inmiddels bij in de verslavingsfabriek zien hier tot toen nog, die november. Nou, daar uiteindelijk ambulant werkte in. Toen heb ik in 2016, 2017 een hele slimme nekhernia gehad, daar vertel ik wat over. In 2020 is Ildo binnen en tegelijk ben ik echt bij de omroep begonnen te werken. Dat betekent dat zolang het ik al vlog, zolang het Ildo zeg maar, er al is, vlog ik al. Ildo weer van mijn zomerweekend toen ik mijn echte eerste vlog maakte, dus heel grappig. Toen hebben we in 2020 een keer slim corona gehad. Daarvan heb ik echt best nog wel een heel schof last van en nou nog wel wat dingetjes. Ja, soms wat wazig en wat verjeetachtig. Maar die coronaperiode vertel ik dat hoor. In 2022, 2023 had Jelke mij zijn knibbels zitten. En ik opereren, daar vertel ik wat over. Nou ja, en dan vertel ik nou ook dat het eigenlijk nou al heel goed gaat. Dat ik gerust ben op uw gezin, maar ook op familie en vrienden. En nou ja, dat we zonder haar die tol heel direct net zo goed terugkwamen bij ons, maar dat het wel heel belangrijk is dat er op de rondvallen is en dat ze van die kleest en dat is mij dit feestje haast omdat ze me hun hele mooie herinnering maken haast, vakanties, uitjes, gewoon gezellige momenten aan tafel, grapjes, muziek, sport, uitjes, nou ja, dat soort dingen. Dus ja, dat zit direct zonder je in we deze tol van hier net zo goed terugkomen. En dan dat wij proosten wel op de volgende tol van heel, dus op naar de 24 hier. Nou ja, dat heb ik opschreven.
Natuurlijk, het boek komt ergens te lezen. En ik krijg nog alle foto's op een sticky set. Dus ik zie dat ik die op het scherm daar krijg. Dat die gewoon de hele jonge aandraait van de trouwerij zelfs. Ja, en natuurlijk een boodschappenlistje, wat naar je komen. En nog een to-do-listje die vooral van Jelke is. Tafels, steentafels, die moet even wat dingen regelen, maar echt van mezelf. We hadden een lied springkasten nu, die kinderen een beetje onder het aarde. Het is natuurlijk echt bar en bar slecht waar. Maar ja, we willen wel een hoekje voor de bank creëren. Dus ik kreeg het idee om de PlayStation even aan te sluiten daar. En een hoekje werd een beetje mooi knutselen kunnen. En speeltjes en de tafel werd echt bordspellen of kunnen. Nou ja, dat soort dingen. Koelkast vullen. Nog even een zeil. Vakken zullen het eten verzwargen. Dus we krijgen lekkere broodjes pulled pork. En broodje hamburger speciaal. En van de band hier patat en kipnuggets. Die het vak al in regelen. Dus dat is super. Maar dan maak je weer een hoekje boeten dat hij daar lekker wat bakken kan. Maar dat er net in de kjel zit. Dat wil ik net. Versiering opheen. Ja, ik kan er net in opstaan. Ik wil nog even vlagjes halen. Nou ja, daar ben ik dus nou. Je moet het met waanden. Het bloot leuk om te zien, jongens. Ik ga hem juist maar eerder weer trots horen. En oh, ben liek het wel een prinses. Ik krijg zo'n kroontje op natuurlijk. Dus dat is wel heel leuk. Voor de rest, ja, je hoort thuis wat dingetjes doen. Dit wat dingen regelen. Versiering nog helden, wat boodschapjes vasthelden en dat soort dingen. En Ilde is nou in een squallen, dus ik ga de hand van de morgen lekker vrij. Ik heb wel echt het idee om van de morgen nog even thuis even wat dingen te doen. En vanmiddag dan zullen we wel hoe het komt. Aan eerst een beestje er even doen en een bakje koffie. En dan handen uit de mouwen. Ik zou zeggen, via te abonneren en te liken. En ik ben benieuwd bij mij. Zo, nou eerst even de beesten en een bakje koffie. En ik ga nog wat kleren voor de clip. En ik denk, in Heite Mem gaan er net pas. Dus die ben het bokje, die moet even een kleren passen. Als ik dat nog even ruilen. Zo, voor de rest past alles, maar dat mag ik nog even checken. Hey Jessie. Hey Scotty. Ik ben zo'n blok met die. Eerst een bakje koffie. Nou, en nu kunnen we wel zien hoe volle wetter dat er vallen is. Ierswetter. Want het stiert al heel heeg. En mama zei, we zien het hele gas. Komt toch heel mooi op. Dus als je nee gas ziet op kamer. Dit al een beetje green. Dus echt prachtig. De guide maken die al, dus ik zal gauw heen. Nou, goeiemorgen. De hintjes zijn er echt al heel even. Hi schat. Hey poppies. Oeh, je maakt de bak nog eens leeg. Komt naar je jongens. Hallo. Hallo schatties. Hallo. Ja, biks biks. Alsjeblieft, schatties. Lekker eten. Waar is die oren? Zit hier nog boven. Oh, daar best. Hoi. Goeiemorgen. Eet de steert. Alsjeblieft. Lekker eten, schatties. Hier voor je. Lekker eten, jongens. Ontmoen. Zo, vrouwtje. En meneer. Ontmoen. Ja. Ik kijk even wat naar binnen werkje. Bakje koffie. Hé, mandje. Brom, brom, brom. Kist of fietsen? Brom, brom. Wie is Toepie Peppe? Hallo. Tuut, tuut. Grote man. Zit er samen op een fiets? Ja. Even met de knibbel erop. Huppa. Ok. Oh nee, wat lijkt daar? Ook dat je pakt te spelen. Dat toch weer. Kiekeboe. Nee. Kom naar bij tante. Kom. Kom dan. Kom dan. Pakken, pakken, pakken. Nee? Shake die pakken. Oh, dat beb. Oh, dat beb. Kroepen zware, kroepen. Zegjes. Oh, lekker op zachte kersen. Slik die pakken. Slik die pakken, ja! Oh, schat. Dus hoe hier is de fiets, man? Wat een coole fiets, Cees. Ben ik de fiets? Waar is die fiets? Ben ik de fiets? Brom, brom. Die? Brom, brom. Wauw. Brom, brom. Tuut, tuut. Wie wil meer over horen, Leo? Nou, wie doet eens een bak koffie? Koffie gewoon. Lekker met zwerrewater. Uw mem had haar shirtje al past, die paste. Uw heid weer net, dus die mat mijn pas had ik net lezen. Ik kan hem aan mooi passen. Ik wil even een vast wat kledingclipje voor het feestje versneuren. Van Jelke, Mie en Zaken en Ilda. Ik had al een beetje zien hollen, dus nou, alles in een beeldklassiekje. En ik maak nog iets van zolder aan tafel voor het feestje. Dus even wat tarriedings voor het feestje. En het is gelukkig droeg, jongens. Dat is wel lekker. Goed zo, bravo. Nou, toen maar, kom in huis. Kom. Kleed mij. En die mooie knuffeltje. Vast. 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 Neem maar mij. Knuffel. Vast. Maar als er net op steen, dan krijg ik het kleed net. Toe.
Zo, kom weer eens. Kom maar, pak die knuffel. Vast. Goed zo. Goed zo. Goed zo. Bravo hond. Ik zal even een klein beeld vonden voor het feestje. En het wordt een beetje in grijs-zwart-wit haak ik nog wel. Dus we zien ook alles vinden. Nou, van mij ga ik de fjouwe sets. Ik ben vast nog wat vierden, maar ik had het. Ik laat het je maar even zien. Van Ildo was de eerste. Die had 9 schoentjes. Wat schattig. Een leggingje. En een jurkje. Dit is Ildo haar outfitje. Helemaal schattig. Even zien. En dan zie ik van zaken. Zwarte broek. Kijk, een spiekerbroek, maar die hier er net zo zin in. Een wit shirt, maar ik denk net dat het t-shirt waar wordt, maar ik ken er wel onder. En dan vond ik dit wel leuk. Dus helemaal gek met zijn bodywarmer. En dan nog de witte sneakers erbij. Dan komen we bij het missetje. Ik kies zelf dit in een rakje. Dit erboven. En ik heb een panty of mijn jou eronder. En dan jelke. Weet je. Zwarte broek, wit t-shirt en een grijze trui. En dan heb ik witte sneakers. Dus dit is een beetje het idee. Jelke. Chits, maar zo'n leuk shirtje, maar een witte print, of een zwarte print erop. Rokje. Zaken Thomas. En Ildo. Cutie. Nou, dat ging rapper dan ik dacht, maar ik hiet ik al een beetje nog wel wat voor. Dus de fotograaf die toen op uw brullen werd had, die komt ik even een foto van uw vrouw en meidje. Dus ja, ik vind het wel leuk dat het dan een beetje matchen is. Je kent het zo stadig of wel. En ik wil net helemaal in gale jurk of dat soort dingen. Dat hoeft nog niet net. Ik bedoel, Toon heel trouw hartstikke leuk, maar wel lekker, wel casual, maar wel netjes, zeg maar. Dus dat. Nou, dat is volgens mij wel slagen. Nou, dat ging netjes uithingen. Ik heb dat dan zo onderaan. Dan zet ik de zal erop om tafel en krukjes en knutselspul en speeltjes van de band. Die moet hun nek vermijden. Want dat de band heeft vermijdt op een feestje. Vermijdt je de ouders hun nek. Dus dat is heel belangrijk. Je zag dit al. Ik denk de knikkerbaan en de magneten. Dat is wel leuk. Dus ja, dit aan kant. En dan tafel, speeltjes en knutselspul. Krukjes had ik. Ilse had ook nog 12 van die krukjes. Dus dan hebben we een mooi fjouwer. En de tafel, die had ik wel voen, maar die staat daar nog. Maar ik dwaai je net bij de leerderdeel met die tafel, maar die wil ik me even helpen. Ik zou het al haast doen, maar ik denk nee, maar toch maar net. Dus ik zwidder dan toch. Knutselspul en spultjes. Nou ja, dan komen we hier aan. En we zoeken misschien nog even de PlayStation om de grote televisie versen, als dat lukt. Dus dat gewoon een muziekje. Nou ja, dan vermijd je de band harder wel, denk ik. Ja, nou, ik alweer klaar. Ik ga nog iets heel leuks. Want ik heb van de week al jaar nieuwe schetsen, illustraties binnenkregen van het boek van Skelter. Ja, mijn boek, maar de illustraties van Skelter. En ja, eigenlijk is dat natuurlijk een beetje een verrassing. Maar ik liet hem toch een beetje een sneak peek, ja. Het is nog net helemaal zoals het precies wordt. Want ik hier nog wel wat aanpassingen. Dat zit er nog in mijn boek. Het wordt zo leuk, jongens. Dat boek ga ik zo zin in. En dat is juist u echt als ja, figuurtjes. Dit herken je hem wel, denk ik. Dit is Vlaggie. De vlagcamera. Dit ben ik met de vlagcamera in de hand. Echt nog een sketch, zeg maar. Zoals je dat net de volle skittert. Nou, dit is nog net helemaal klaar, maar dit is het skip. Nou ja, alles wat donkerbruin is, mag nog inverven worden, zeg maar. Of inkleuren. Deze voel ik zo mooi. Dit is zaken op de tribune. Dus die jaren en mij. Ik mag nog inkleuren, maar hier is 10 jaar en ik te tiktokken. Mijn ringlight. Al die litse plaatjes. Vieze smarige schoen, een pleister, een amer. En het spannende zeewezen. Zaken en Rolf Jan en de vlagcamera. Rolf Jan had een dino op het shirt. Nou, u is heel daar, want klieder je maar eten. En hier zit ik met Ildo en Zaken op de bank. Er gebeurt van alles op het plaatje. Zaken is een beetje verdrietig, verveelt hem en je hebt een serie en alles misleert. En hier zit ik naast hem en Ildo en ik die proberen hem wat te troosten. Ildo had poppetje nog, dus ja, ik denk het te leuk om net even shintelen. Maar zoals ik zei, er zijn nog wel wat aanpassingen die je willen matten, maar ja, dat komt wel kleren. Het wordt echt heel mooi. En nou ja, Skelter gaat dus nu weer druk om het verder inkleuren en nog een paar dingetjes verrooien. Ik heb hier al in een shirtje om binnen, dan krijg ik een shirtje en boeten nog weer een vestje doorheen, dat het een beetje, ja, je hebt wat meer fellere tint, dat het iets kleurder wordt. Maar natuurlijk, het boek moet er echt uitspringen en ik hou er echt van, ja, die felle kleuren erin dan zeg maar. Wat is er hier? Wat just?
Kom eens. Dit is mijn maat, hè? Mijn maat. Waar is die knuffel? Waar is die knuffel? Oh, wauw. Mike Mekkers, pak die knuffels. Kom hier eens. Het is Las. Las. Zitten. Vang. Oh. Die had heel nooit zo, maar hij er echt zo wie is mij. Dus ik probeer die echt om dat ding net naar boeten te krijgen. Vooral nog net met het vieze smarrige waar. Dat het in je grote drek bent. Dus dit is echt de knuffel van binnen. Maar als er dan binnen komt, dan doe ik ervoor dat die knuffel is zo schattig. Het is zo leef. Je zat er ook, maar is zo leef. En trouwens, gelukkig binnen in de hoes is het helemaal rustig. Ik heb hem krijgt een draal en een peken de reet op en nou. Nou, de meeste energie kwijt en dan kroept hij lekker binnen. Ja, ik zal verder met huishouden. Zie ik je net mij vervelen. Ik mag dan wat was doen. Ik wil even een stafzoeien dweilen. Nou ja, dat gaan we wel eens zien. Dat ging wel, maar dat is net zo vol onnetje. Dus van nou succes. Vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toon mee. En via het net de chillen te downloaden van die tablet. Dat is stil voor. Want mijn vlog. Hey hoi.